Giacole Pardi. Schreef ergens tussen 1798 en 1837. De oneindigheid. Vertaald uit het Italiaans door Frans van Doorn. Steeds was mij deze eenzame heuvel lief en deze heg, die aan een zoveel zijde de verre horizon aan het oog onttrekt. Telkens als ik hier zit, stel ik mij daarachter onmetelijke ruimte voor en stilte, die het menselijk begrip te boven gaan. Een pijnloos diepe rust waarbij ik soms bijna verstijf van angst. En als ik dan de wind hoor, door deze takken heen hoor waaien, dan vergelijk ik die immense stilte met dit geruis. Ik denk aan de eeuwigheid, aan de afgestorven jaren en aan dit dat leeft en aan het geluid ervan. En zo verdrinkt mijn geest in eindeloze diepte en zoet is het mij in deze zee te zinken.